Eeuw, het Ibrahim, woi woi. Eeuw, echte mannen, woi woi. Positiviteit, woi woi. Activiteit, woi woi. Negativiteit, woi woi. Geen tijd voor, woi woi. In wegen door, woi woi. Brain Vlogs. Jawel, jawel, hier zijn we weer. Jawel, jawel, jawel mensen. Hier zijn we weer met een gloednieuwe video. Mensen, super bedankt dat jullie even naar ons kijken. Dat jullie op het knopje abonneren hebben gedrukt. Zal ik mezelf even voorstellen. Mijn naam is... Hoe heet ik eigenlijk? Hoe heet ik? Brahim. Brahim! En jij bent? Bilal. Nee joh, jij bent Bilal niet. Jij bent Bilal niet, hè? Wow. Nee joh, gek. Wow. Jij bent toch geen Bilal? Wow. Wacht even hoor. Even... Hallo, attentie, attentie. Attentie, attentie. Ja, ik heb Bilal besteld, maar ik heb hier... Hoe heet jij? Hoe heet je? Zeg eens hoe je heet. Hoe heet je nou? Hallo, hoe heet je? Hè? Nou, in ieder geval dat was een mislukte grap. Maar vandaag gaan wij naar Samira. Samira? Ja, ken jij haar? Ken jij Samira? Vandaag gaan we naar Samira. En Samira, die is echt... Dat is wel sterk. Die is echt sterk, hè? Dat is een echte, Echte mannen. Nee, kan toch niet. Samira is toch geen man, je gek? Vrouw. Ja, ze is een echte. Echt vrouw. En ze is goed in... Samira, die zit op taekwondo. Ja, en ze is echt sterk. En we gaan kijken vandaag wie de sterker is. Wat ik me niet voor kan voorstellen, maar ken je Samira niet? Check de filmpje nu eventjes, dan zie je... Wie deze Samira is, is geen grap. Wij zijn echte... Echte mannen. En wij geven iedereen alleen maar... Liefde. En wij zeggen altijd... Dat is even tijd. Altijd positief. Mag ik wel een knuffel? Mensen, tot zometeen. Arvidage. Laisse pas laisse comme caille, y'a la frappe qu'on fait partir, c'est pas des cailloux. Y'a les cœurs qu'on pas calé pour pas te faire mes espèce de couillon. Je les calcule même pas carrément, sur tes rages, je suis attaquant comme Yann Caramel. Là, je suis sur une chisse, mes caramels, même s'il y a pas l'air de n'importe quel caramel. Samira, waar is Samira? Nou, je staat in ieder geval niet achter hem. Samira, waar is Samira? Samira, Samira, Samira. En Bilal zijn we kwijt? Waar is Bilal dan? Hey, kijk, de schoenen van Bilal. Wow. Zo, wat gebeurt hier dan? Mag ik wel vragen? Ja. Weet jij misschien waar Samira is? Nee, die is net weg. Is ze weg? Ja. Is Samira gewoon weg? Ja. Nee. En hebben jullie Bilal gezien? Ja, hij is daar. Waar? Hij is daar. Wat ben je aan het doen dan, je? Hoe smeer je dat nou? Maar jullie kennen Samira allemaal? Ja. Oké, okay. Wie kan eventjes naast mij komen zitten en mij eventjes te vertellen hoe Samira het hier doet? Kom even bij, kom even bij. En hier hebben we? Sherin. Sherin. Aangenaam Sherin. Alles goed? Ja. Ik heb me laten vertellen dat jij er helemaal niks van kan, klopt dat? Volgens mij ben je wel goed, hè? Ja. Is Sherin een beetje goed of niet? Ja. Ja? Ja. En wat zou jij later willen worden? Trainster van de kinderen. Maar hier, net als hier. En wie is jouw grote voorbeeld? Samira. Echt? En mijn ooms. Maar Samira is hier niet. Dat vind ik nou weer jammer, Samira. Wat maakt Samira zo bijzonder? Ze doet modellenwerk en dan doet ze ook nog gevechtsport. En dan zie je niet van veel modellen. Nee, hè? En ze is al een paar keer kampioen geworden, volgens mij. Ja. En wat wil jij trouwens aan alle meiden vertellen door heel Nederland? Gewoon gaan sporten, ook al ben je een beetje onzeker. Gewoon gaan doen. Nou, mooier bericht bestaat eigenlijk niet, hè? Succes. Maar wat zie ik daar? Wacht even. Heet hij Tarek? Ja. Nee joh. Ja. Jij heet Tarek, ik weet het. Ben jij vandaag als een schildpad gekomen? Nee. Ja, ik heb het wel gezien. Ja, maar... Jozef. Wat is dat nou allemaal? Kan je een beetje filmen of niet? Ik pak hem even aan. Wacht. Kom maar, vriend. Wat doe je?
je zo. Kan. Zo. Oké. Ik stop maar. Even applaus voor Bilo, dames en heren. Ja. Oké. Samira. Waar? Daar. Nee, ik geloof niet. Waar dan? Daar. Nee joh, dat kan niet. Daar. Nee, hè? Daar. Waar? Daar. Waar? Daar. Daar. Nee joh, dat is de moeder van Tarek joh. Nee. Daar. Nee. Samira, alles goed? Ja, ik kreeg hier een beetje rondleiding. We zaten hier te zoeken, maar... Ze hebben je goed ontvangen, zie je. Absoluut. Ja, dat ziet er goed uit. Zal ik me even omkleden? Ja, is goed. Ik ben benieuwd. Oké, nou, tot zo. Dat was Samira. Ja. Is geen grap. Nou, ik doe dat. Ja. Rustig. Ja. Rustig aan, vriend. Rustig aan. Ja, nee. Ja. Hallo. Hallo. Hey. Doe dan. Brian Vlogs. Dans ce temps-là, toi que tu polémiques. On arrive en boule des toi tu paniques. Les paroles sont sales et l'instru je la nique. Un selfie là, elle m'entend chanter et kiffe grave. Ah j'avoue j'y crois pas. Quand je vous parlais elle faisait la retard. M'appelle plus tard là j'ai pas le temps pour toi. Message tous les assidus pourtant. J'ai pas noté ton... Oh yay. Maar Bilo, dit kan niet hè. Hij moet even andere kleding hebben. Let op. Hocus pocus Pilatus pas. Ik wou dat Bilo andere kleding had. Zo, Bilo. Wat is er gebeurd? Box. Oké, ik ga even naar Samira toe. Goed? Oké, gaan we warming up doen, dan kom ik eraan, ja? Ja, Samira. Ja, dankjewel. Ja, gaat goed. Er gebeurt een hoop, hè? Ja, sinds de Duwen Awards natuurlijk hebben we elkaar gezien. En er zijn heel veel leuke dingen op me afgekomen. Maar voordat we daar meer over gaan horen, waar zitten we hier? Ja, we zijn hier bij Custom Gym. Dat is een beetje mijn thuis, mijn sportschool. De Custom Broers, nou, je hebt één ontmoet, zijn twee, Khalid en Habib. En zij hebben deze sportschool opgericht. Alles wat ik heb bereikt, heb ik ook dankzij hun bereikt. Iedereen die hier is, is gewoon één familie. En ik kom uit Friesland en zij zit in Alphen, dus dat is heel raar. Je komt uit Drachten, hè? Ja, ik kom uit Drachten. Maar zij hebben me echt gewoon in de familie opgenomen. En het geeft me echt kippenvel, want ze zijn echt goed voor me geweest. Ze hebben me keihard aangepakt en samen hebben we hele mooie resultaten behaald. Laten we even bij het begin beginnen. Voordat jij geboren was, 9 maanden daarvoor. Hoe zag de situatie uit bij jou thuis? Weet je daar nog iets van? Mijn moeder is Fries en mijn vader is Marokkaans. Mijn vader komt uit Amsterdam en mijn moeder Friesland. En toen werd ik gemaakt. En toen zei mijn vader, we gaan lekker naar Friesland, lekker rustig. En waar komt jouw vader vandaan uit Marokko? Casablanca. Oké. Okay. Ja, Casablanca. En je moeder is gewoon Nederlands? Ja, gewoon Fries. Ja, wist je niet? Nee, wist ik echt niet. Dat is gewoon ook een nieuw voor mij. Ja, ik ben een half bloedje, maar mijn moeder is soms wel meer Marokkaans dan mijn vader. Hoor. Ja, waar merk je dat in dan? Gewoon in haar, gewoon haar mentaliteit, hoe streng ze is in bepaalde dingen, zeg maar ongeschreven regels. Want dan zegt ze, nee dat kan echt niet hoor, nee dat kan echt. En dan denk ik van, dat is wel echt, mijn vader vindt dat bijvoorbeeld niet een punt. Ja. Terwijl je zou denken van, hé, dat zou hij eerder erg vinden. Mijn moeder spreekt ook al vloeiend Arabisch. Meen je dat nou? Dat is heel leuk, ja. Maar ja, ze is al vanaf haar 16e bij mijn vader en nog steeds samen. We zijn een hele lange tijd samen. En was het nou zo dat, want hoe zijn zij bij elkaar gekomen? Dat is weer via mijn oma en toen leerden we, ja, het was ergens en we elkaar ontmoet en het was gelijk goed. En ze zijn gewoon nooit meer bij elkaar weggegaan. Ze gaan nu beginnen, ze gaan nu starten. Bilo, ben je er klaar voor? Ja. Nou, we gaan starten. Wat is de bedoeling? Zal ik u laten zien hoe we beginnen met de sleutel? Ja, rechts voor, dus we staan zo een beetje schuin. Ze mogen niet op de rug raken, dus we staan zo. We bewegen een beetje. Dus we beginnen met voorste hand, achterste. En dan. Ja? Doe maar. Oké, dan gaan we even kijken hoor, of dat goed gaat. Andere hand. En dan. Met je ding, hè? Spring. En go. Nu zo. Is je been hier? Zo, hey. Ja, vriend. Zo. Dus niet als een voetbal. Je hebt veel voetbal, hè? Ja. Dat zie je. Maar je moet nu je voet draaien, zo. Oh jee. Oeh, bijna. Bijna. Ja, oeh, bijna. Deze
springen of zo. Zo. Gaan we vast. Eerst doen we 1, 2, 3. Naar achteren. Trap. Papa. 1, 2, 3. Trap. Heel goed. Zweet je al of nog niet? Nee. Hè? Nee. Zijn er nog andere oefeningen opdrukken? Ja. Kan je andere oefeningen? Hoe vaak kan je? Ja, wat ga je doen dan? Oh. Oh, je kan het! Hoppa! Hoppa! Ja. Toen hij klein was, toen deed ik elke keer, pakte ik zijn been zeg maar. En dan elke keer ging ik zeg maar zogenaamd mee bellen. Vond hij grappig. En dan ging ik zeg maar intoetsen, weet je, en dan ging ik kietelen. En nu... Kan je ook twee benen? Kan je ook twee benen? Ja, dat is leuk. Ja, als je niet verwacht, hè? Nee. Ja. Brian Vlogs. Kan jij wel de eerste keer herinneren dat je naar een... Naar de wedstrijd. Ja? Ja. Hoe was dat? Als de dag van gisteren herinner ik me dat. Ik heb heel veel sporten gedaan. Ik heb alles uitgeprobeerd. Majorette, volleybal, voetbal, tennis, van alles. En op een dag zei ik tegen mijn ouders, ik ga nu taekwondo doen. En ze dachten, oh, zij hebben weer iets bedacht. Ze hebben iets geks in haar hoofd gehaald. En toen had ik op een dag een wedstrijd. En ik zei tegen mijn ouders, ik ga meedoen met een wedstrijd. En dat was op mijn verjaardag. Toen werd ik 13. En toen zei mijn moeder van, we hebben een huis vol met visite. Waar ga je naartoe met je wedstrijd? En toen ging ik helemaal alleen op de fiets naar die zaal toe. En toen had ik dus mijn eerste wedstrijd. En ik weet nog dat ik toen een tweede plek had gewonnen. Terwijl dat mijn eerste keer was. Toen dacht ik, hé, ik ben hier goed in. Ja, ja, ja. Dit wordt het. Ik blijf op taekwondo. En op een gegeven moment merkten mijn ouders ook dat ik goed in was. En vonden ze het leuk om te zien. En op een gegeven moment zijn ze soms zijn ze fanatieker dan ik zelf. Ja. Als ik je zo zie, dan zie je juist heel lief uit en ja. Je krijgt absoluut niet het idee dat er ineens iets agressiefs van je af zou komen. Nee, ik ben ook helemaal niet agressief. Dat is ook wel de fout die ze soms maakte. Ik ben echt heel relaxed. Ik had wel een keer een scheidsrechter die zei van, begrijp je dat je nu moet vechten? Je staat nog te lachen. Ik zei, ja, maar wat moet ik doen dan? Ik ben ik heb er zin in. Ik lach, ja, ik heb er zin in. Ik ben er klaar voor. Hey, nou, maar ik, hallo. Hey, nee, wat? Ja, maar ik ben niet zo... Oké, dames en heren, Bino en Brahim, we gaan er tegenaan. We hebben scheidsrechter Samira. Oké, ready? Even gaan boksen. Oké. Afstand. Oké, kom maar. Tijd! Ja! Ja! Oeh! Ja. Ivar, jij kan goed worstelen. Hij doet MMA ook een beetje. Echt? Ja. Oké. Ben je er klaar voor? Even met je coach in de hoek. Kom in de hoek staan. Even voorbereiden. Oké. Nou, Ivar, wat doe jij? Ik doe kickboksen en af en toe MMA bij Melvin Mannen. Geen grap met jou? Ik denk het niet. Hoe oud ben je? 15. En wat wil jij uiteindelijk gaan doen later? Vooral kickboksen denk ik, maar als MMA kan het ook wel gaaf lijken. Bilal, ben je klaar voor of niet? Oh jee. Kom maar. Nou. Ja? Nou, op een gegeven moment ben je uit mijn hoofd 3 keer wereldkampioen. 3 keer wereldkampioen geworden. Hoe voelt dat? Hoe het voelt, ja, ik loop niet, ja, dat is heel gek eigenlijk. Maar ik ben er wel trots op. Ik heb er hard voor gewerkt. Ik heb in deze zaal heb ik echt nachtmerries meegemaakt. Echt heel hard. Ja? Hoe ver gaat zoiets eigenlijk om echt de top te kunnen bereiken? Ik zal even uitleggen, dus heel kort. Je hebt verschillende bonden. Net als met kickbox, boksen, met alles heb je verschillende bonden. Dat is ook in taekwondo zo. En ik heb dan twee titels behaald in de ene bond. En 1 titel heb ik in de andere bond behaald. En dat is de THCB. En daar ben ik wel het meest trots op. Dat is 2016 heb ik die behaald.
En dat is een hele grote taekwondo-bond waar mijn trainers hebben daar zelf ook geknokt. En daar zaten ook heel veel meiden in de pool, dus dat was echt een grote pool. Dus je hebt echt het gevoel gehad dat je tegen heel de wereld geknokt hebt. Niet dat je één wedstrijd hebt gehad en je op een gegeven moment die titel al mee krijgt. Nee, je moest echt iedereen uitschakelen om uiteindelijk de eerste plaats te winnen en dus wereldkampioen te worden. We hebben ons toen moeten voorbereiden in de Ramadan, dus dat was best wel heftig. Ja, en ik vast natuurlijk. We trainden 's ochtends en we trainden 's avonds. En mensen denken dan, of is dat wel gezond of is dat wel, word je dan niet zwak? Maar ik kreeg toen extra energie, ik voelde me echt top. Het is bizar, hè? Het is echt gek, ja. En het moment dat je daar dan staat en mijn trainer die achter me staat, die schreeuwde echt van me. In de finale zei hij, je moet straks niet janken, hè? Je moet straks niet janken. Wil je die titel of niet? Die laatste woorden van hem, die hebben me gewoon net nog even die extra set in mijn rug gegeven om die titel te halen. Echt mooi, man. En wat ik ook wel echt mooi vind, is dat je op de een of andere manier toch wel iets teruggeeft aan de maatschappij. Ja. Ik zie van alles voorbij komen. Klopt. Ik vind dat heel, heel belangrijk. Kijk, taekwondo is niet zo bekend en dat maakt ook helemaal niet uit. Maar wat wel belangrijk is, is wat het mij heeft gebracht. Hè. Het heeft mij heel positief ontwikkeld in de zin van ik ben zelfverzekerder geworden. Dus gedurende mijn puberteit bijvoorbeeld, als ik lastiggevallen werd door jongens, kon ik daar heel goed weerstand tegen bieden. Daar hebben meiden vandaag de dag moeite mee. Je ziet met name heel veel meiden die dan niet zelfverzekerd zijn en of niet durven of zich bezig gaan houden in het negatieve. Wat zou jij die meiden mee willen geven? Wat ik vooral echt wil meegeven aan iedereen is, iedereen heeft een bepaald talent. En niet iedereen hoeft wereldkampioen te worden, maar je talent kan zijn in bijvoorbeeld misschien wel in ondernemen. Of misschien weer goed in een andere discipline. Je moet je talent vaak nog ontdekken. Vooral als je jong bent, weet je nog niet waar je goed in bent. En school geeft niet altijd de kans om dat te ontdekken. Maar op jonge leeftijd word je wel gedwongen om keuzes te maken. Ja. Dus wat ik echt wil adviseren, is ga zelf op zoek naar jouw passie en naar jouw talent. Wat vind jij leuk om te doen? En kies die richting. Volg dat pad en ontwikkel jezelf. En blijf gewoon groeien in je eigen ding. En ja, dat is toch mooi. Wel belangrijk. Heel mooi. Jouwe mensen, hier zijn we weer. Jouwe mensen, hier zijn we weer. Hoe vond je het vandaag? Superleuk. Ja? Ja, ik vond het echt leuk dat jullie langskwamen. En Bilal, je bent echt heel sterk. Ja. Goed gedaan. Hey, maar Bilal, dit sport is alleen voor echte? Echte mannen. Echte mannen, ja. Maar hij zweet ook helemaal, hè? Echte mannen? Ik ben geen man. Ja. Ook voor echte vrouwen. Mensen, ik wil je echt oprecht bedanken. Ik vind echt super hoe je bezig bent met de kids, maatschappelijk en ook nog gewoon wereldkampioen. Awards binnengestreept. Ik hoop oprecht dat je de top blijft en dat je vooral je succes blijft volgen. Eén ding is duidelijk, het gaat jou niet om het geld, maar dat je iets doet wat je graag zelf wilt. Ja, waar je gelukkig van wordt. Waar je gelukkig van wordt. Bedankt voor het komen. Ga haar zeker volgen. Dus niet alleen maar Insta, maar ook LinkedIn. Want daar zie je echt alle dingen voorbij komen die echt van meerwaarde kunnen zijn. Want wij zijn echte. Echte mannen. En wij geven iedereen alleen maar liefde. En wij zeggen altijd positiviteit. Positiviteit. Mensen, aardig bedankt. En tot snel. Doeg!